we zitten nou op een orenlocatie in Snits. Want dan kennen zij u dus net... Ah, nee, hè? Daar ben ze weer. Hoe is het mogelijk? Ja, die 4 miles van Snits hellen, dat jouwt vanzelfs moord. Ik ben de enige met de medaille. Even showen. Dat is niet al over dit. Nee, dit wordt zo wel een heel sterk verhaal. Nou, je bent wel weer. Hier binden wij, ja. Hé, en daar is uw groep. Maar, hè? Just dat? Ze sluiten gewoon aan. Nou, dat houden zij nooit net een keer vol. Nooit net. Denk ik. Oké, warming up dan maar. En even de orenkant uit. Goed. Dit is legaal, vreemd gaan noem ik dit. Dus Yo! Yo! Dit is op niveau, hè? Dit had motorisch gestoord, joh. nou weer terug. Oké, je wandel je even rustig met rond. Wil je hem nou heel serieus? Wij worden verrekte serieus. De 4 mijl, dat was natuurlijk 2 vingers in de neus. En we gaan nou echt voor die 7,5 op het Stadeilaan. Wij gaan ons nou echt aansluiten bij deze serieuze. Ja, ja. Nee! Ja, ik ben het echt helemaal serieus een plan. Ik kan ook niet meer waarom. En het is wel een beetje dat virus. Hij heeft nog een grote moeite, ja, maar ik weet net of Nee, maar het kleerkamp, ja? Nee, maar het starteiland, dat gaan we doen. Hè? Dat Die is zijn 7 s'avonds kilometer, 23 juni, daar gaan we mee doen. 7,5 kilometer. En gaat het wel doen. Henk, probeer die even om de jerm, dat is die naast die haas. Dus net voor de buik heli. De hand iets zakje nog. De hand nog iets zakje, ja. En nou uit de schouders waar bewegen. Oké. Ja. Ze doren wel. Ja, maar het gaat, volgens mij gaat het hartstikke goed, zeg ik de groep zeggen. Dus, en ze vinden het ook leuk dat ze nou tips krijgen. Misschien willen ze nog wat beter. Ja! En dan viel ze op een gegeven moment misschien ook wel de runners haaien. Ja! Ja. Hey Siep, viel sto die ik? Die runners high, ja, dat is natuurlijk die endorfine die je aanmaakt. En dat is absoluut weer. Als je aan het sporten bent, dan krijg je positieve, een soort van positieve stoffen krijgt in de hollen. En dat motiveert. Maar het is ook nog een keer zo, dat je door het sporten slipst beter, slipst dieper. Dus je hebt eigenlijk ook minder sleep nodig. Het klinkt wat een pad. Dat is wel handig als je optreden. Precies. Dus als je actief blijft, dan ik ga zijn weekend, zoals nou ben we nou in het weekend aan het trainen en aan het optreden. Dan weer vannacht om 12 uur bed en om 7 uur de weekend weer af. En dat gaat goed, maar het is net de hele weekend wel. Maar een paar dagen ken dat wel, ja. Nou, dan kan Siep de camera wel op een reg. Die is dus zo fit als wat. En naast dat gesjong en gedraaf kan hij dan ik best wel even wat filmpje voor u. Hey, daar is Ronnie van Wommels. Hoe gaat het met die en die blessures en zo? Het gaat redelijk, wel op het randje af en toe met pijntjes, maar ik ben heel positief dat ik nog heel ben. Ja. Nou, het voelde, voor deze training voelde het echt wel een beetje, vorige week op Vlieland geweest, veel gelopen, gefietst en ook getraind daar. En dat is er toch wel een beetje op aangekomen. En daarom zat ik een beetje over vandaag in, maar bij de geld. Dus in die zin ben ik heel positief. Ja. Ronnie, we speren de linker arm iets zakje te litten. De linker arm. Ja, dat is beter. Oké, keurig. Daar draaft Anne van Hielpen als een lip. Oké, keurig Anne. Probeer je de linkerhand iets meer te remmen. Ja. Oké, dat is hem. Keurig. Zij wordt vast heel gelukkig van draven. Netjes. Uiteindelijk is het natuurlijk de beloning, die krijg je na die tijd. Omdat het gewoon goed voelt. Best fitter. Het is ontspanning. Eerst ik wel weer inspanning, maar toch ik wel weer ontspanning. Als je een mooi shirt naar buiten, daar word ik heel gelukkig van de natuur genieten. En dat vind ik, dat is een beetje runners high. Respect man, respect. Trouwens, nou mis ik Marit, uw verloskundige van de Jouwer. Nee, ik ben thuis. Wat nou? Niks ergs. Nee, ik heb een rustdag. Ja, ik doe morgen 5 kilometer in Lauwert. Leuk, maar wij draven net oeral achterom Marit, dus misschien kist het zelfs even wat filmpje. De spanning stijgt. Leeuwarden 2007. Ah, wat een topper, hè? Want het is warm en druk, maar ze helpt het gewoon, hè? Ja, mijn dag kan niet meer stuk. Kom maar op, Marisanne, heel in Snits. Ik ben een kleer voor haast. Waarom nou uw groep in Snits niet alsmaar grutter wordt? Gezellig! We hebben weer in de pak hoor, dat ik het niet. En dan zeg je nog één nieuwtje verklappen. De cameraman, Dirk, die doet volgend jaar ook met.
Hebben ze die nou zoveel kregen als smartdraas, Dirk? Nou, dat jij ik nou, joh, ik wat eerst.